Today we have a big helping hand. Introduce yourself. My name is Jaap. And he's my son, Japio. Oh. Oeh. Peach. Nee. Tom. We clean all the stables. So nice. Nice food. Fresh throw. En nu even dat hoofdje. Even die oren naar voren. Dank je. Oh. Oh, ze zien niet. De DHL-auto. Oh. Hallo. Yvonne en Rijntje en Sally. Ja, mooi hoor. Ja? Yes. Kan de smile weer af? De smaal kan er weer af. Bellen. Blomke. Eeuw. Reissie. Tyrijn. Bellen. Hey Reissie. Hey Ryan. What are you doing with Peach? I am Peach to leren. Ik weet niet hoe ze het zitten. You try to sit on her. Ja. Ja. Precies. Goed zo. Braaf. Goed zo, Piet. Goed zo, hey, braaf. Goed zo, Piet. Nou, zak eens er maar af.
Goed zo, braaf. Ah, wat leuk. Ja, jouw karakter. Heel goed. Zitten? Yeah. We never did this before. That was the second time he hanged on Piet. So. En net een keer naar achter, hè? Wees nou best. Goed zo. Goed zo. Hey, braaf. Oh. Dat ziet er best uit. Wolfgang. Hey, hallo. Hoi. Kom je maar uit. Nou, hier zitten. Net een keer naar achter, oké? Maar heel goed bezig. Goed zo, braaf. Oké. Goed zo. Goed zo, Piet. Nou, draaien. Je doet het niet. Goed zo. Dat is goed, hè? Ik wil al het tweede hinderwedstrijd is op zit, hè? Eerst Spidey, nou Piet. We hebben nog Spidey en Fuzzies. Ja. Ja. Spidey en Fuzzies. Ja. Nou, dan heb ik die wat ouder. Die staan naar voren dingen. Voeten moet hebben. Nou, goed. Hey. Braaf. Ah. Hey. Dan nog een keer. Wow. Die zwier. Zit het weer? Precies. Hey, dat is het goed, jongen. Hey, maar wat stoer, hé. Nou, die gaan naar voren drukken. Voet eroverheen. Dan hang het. En dan is het zak. Goed zo. Ah. Kom maar. Goed zo. Daar, hè. Heel goed, Marlijn. Goed zo. Hey. Cheese. Maar, cheese. Nou, zet dan weer in de box. Wacht even. Ah. Verder. Die zelf wel. Ja.